in een stroot vol met carnavalsvlaggen. Gewoon straf het gegeven. Niet, ik voel ze door, joh. In een stroot vol met carnavalsvlaggen wappert één Europese vlag. Dat vind ik dan wel interessant. Ze hebben wel een carnavalsposter achter de raam trouwens. Even kijken of de... Ja, ik meende toch net dat ik licht zou branden en dat ik even zou bewegen. Kijk, dat is nog gewoon een ouderwets bel. Goedemiddag. Goedemiddag. Bent u meneer Korte? Ik ben, al een heel tijdje. Een tijdje al? Ja. Oké. Kennen we ook gewoon Limburgs praten met Zeker, ja? zeker. Hallo, ik ben Alle Bas. talen. Ik ben een halve zeng. Een halve Een Zeng? halve zeng, maar gewoon een auto. Oké, welke helft is Zeng? Bovenste, onderste? De uitste. Oké. Het uitste stuk. Hey, heb je enig idee... Kent je het programma onderweg? Ja, zie je. Heb je enig idee waar we op aangeslagen zien? Want we Op de vlag natuurlijk. Ja. In een stroot vol met vastelovensvlaggen. Ik heb hem al heel lang en ik heb er ook nog een gewichtskal gehangen, zodat er niet te veel in elkaar draait. Hè? Oh, is dat de truc? Dat is de truc. Ja. Die hing aan de andere kant en anders dan wappert er iedere keer de um. Maar waarom... Wat kan binnenkomen? Mag dat? Ja, natuurlijk. Ja? Nou, gezellig. Voor een kijkje naar de Tweede Kamer. Oh. Otwert, dat klinkt toepasselijk. Dat klinkt, dat komt binnen. Dat is helemaal wel. Lekker weg. Zo. Lekker weg. Maar je ziet... Dat is goed. Nou. Even wachten nog. Even wachten. Kom maar rustig. Oh, Ja. dat ziet je Dat is het uitste stuk, ja. als de, als de denker. Als, ja. Hè, Rodin, vrije interpretatie. Ja, daar heb ik niet nog gedacht, maar dat valt wel weer met. De Partij voor het Dier is aan de beurt, hè? Wilt jij even? Nou, ik weet niet of je misschien de televisie een klein Zet ik goed. beetje zachter zou je het kunnen zeggen. Heel goed. Zetten. Natuurlijk, nee, zijn welkom. Zet ik zou ik zeggen. Nou ja, goed je dan even mij zetten. Zeg maar wat Ja, ik goed je doorzitten, gewoon ik hier zitten, kunnen we even een... Dat is goed. Je ziet wel immers de van cultuurheld, van kunst, Klopt, maar hè? ook van kleur. Ja, klopt ook wel, ja. Ja. Dat is het enige wat ze hebben in het leven, hè. Dat is een beetje kleur eraan geeft, hè. Heb je een, ziet je van politieke signatuur op de een of andere manier? Nee? Nee, dat heb ik altijd... Je ziet je verre Nee. van gebleven? Ja. Ik kom uit het onderwijs en ik word in Maastricht bij het Sint Maartens College. Oké. Ja. Wat hoor... Ik word leraar Nederlands. En Dus ik moet op mijn beurt passen. Oh, ik heb de roeipen nog in de achterzak zitten. Nou, ik kom uit een... ik weet niet of dat nog steeds is, maar... je weet dat natuurlijk, dat met toetsen en zo... Ja, kreeg ze ja. duk... toen ik nog op het middelbaar onderwijs zat... kreeg ze dan de keuze tussen het schrijven van een betoog... Precies. en dan mocht ze ook een verhaal schrijven. Precies. En wat wordt het bij u? Bij mij wel, ja. Wat denk je? Ik denk vooral. Ja. Ja. Het maakte niet uit wat het Nee, onderwerp was, nee. ik schreef altijd verhalen. Ja, herkenbaar. En Dat mocht, hè, dat ze het zelf mocht verzinnen. ja, Ja. want eigenlijk, hè, we hebben van tevoren even met meneer gebeld. We hebben gewoon iets bij elkaar gefantaseerd. Ja. Nee, maar wat heb je zelf ook wel eens... Goedemiddag. Is dat mevrouw Korte? Dat is mevrouw Daar Korte. ben ik alles op geweest, hoeft niet. Dus ook je kunt nou elkaar dadelijk feliciteren. Ja, maar dat is wel al 20 jaar geleden, dat zie je erop wel. Oké. En mag ik vragen wat dat voor was, Ja. mevrouw Korte? Wat ik? Waar Hoe zit dat je toen nou? voor op televisie geweest? Ja, Ja, bij de brand van Sint-Servaas. toen de toren. Maar dat was nog niet geboren misschien. Nou, als dat 20 jaar geleden was, dan... Nee, dat was op de televisie 20 jaar geleden. op Ja, dat was Of Soeget, hè. een herdenking van de toren van Sint-Servaas. Daar Hoeveel... was ik als kind bij. En gewoon in de buurt daar. En was dat een documentaire of zo? Ja, zo'n filmpje Alleen, van ja. historisch Maastricht of zo. Ik weet niet. Oké.
Interessant. Met ooggetuigen van die tijd was het. Hé, maar ziet je een uitgesproken voorstander van een Europese Unie? Ja, ja. Ik zal het nog sterker vertellen. We hebben elkaar leren kennen op het Friedhof Ja. in, ik denk, 1960. 1960. En toen bestond de Europese Unie nog niet. Er was wel een soort samenwerkingsverband. Ja. De Benelux worden. En onzezelfde geschiedenisleraar die we hier hadden, die zei, we gaan iets doen op het Vrijthof. We gaan daar een soort voorbereiding voor verkiezingen. We vragen mensen om te doen alsof ze al zouden kunnen kiezen voor een Europese Unie. En dan hebben we een paar folders en die kunnen jullie dan uitdelen. En dat worden de zogenaamde Europese, wie hadden er nog weer maar een? Ja, dat waren de Benelux en de Europese kolengemeenschappen. Ja, die bestond eigenlijk al allemaal. En dit wordt de Europese voorbereiding daarvoor. Een soort initiatief om te Hoe komen zou tot u het vinden als Europese er in federalistische Europa kwam? beweging, geloof ik dat het heet, of zo gaat. Wat Maar we- ongelooflijk geestig. Ja, dat geestig, je- hè. En toen hebben we elkaar voor de eerste keer daar gezien en ja, kom allemaal langs, wat moet dat, overleed, nee, best die gek, wat is dat voor verkiezingen? Ga weg. En dan stonden we op zondagmorgen naar de hoegmis en ja, bijna niemand nam het foldertje met. En toen hebben we elkaar daar leren kennen en toen kwamen we elkaar weer een keer tegen bij de dansles, helemaal in. Zo ging dat vroeger. Bij Bernhard. Oh, wat grappig. Het feit dat je de folders niet aan de strootst in het kwiet raakt, Ja. heeft ervoor gezorgd Ja, dat je nu nog steeds samen Schep zit. een band, schep Ja, een band. het is misschien vrij kort door de bocht, maar... maar Dus zo heet het, de Europese federalistische beweging. En dat was zo'n soort, ja, voorbereidings... een groep, een groep die probeerde om dat idee in gang te laten vinden overal. Maar je zegt, ik ben nog steeds een voorstander van de Europese Zeker, Unie. zeker. Ehm, We moeten er het zeker nu in deze dag van hebben. Want? Met, ja, al die bewegingen internationaal. En dan denk ik dat we samen moeten optrekken in ja, een blok die niet meer afhankelijk is van Amerika in dit geval en van anderen. Dus daarvoor hangt dat ding. En ik zit in een groepje van lui die zachten bij elkaar en een keer zo om de koffietafel van... De toestand in de wereld oplossen. We moeten die vlag goed hangen. Nee, dat vandaag gaat me maken, maar dat is een nette middelvinger naar Amerika. Nou, over een nette middelvinger gesproken, want ik meen vorige week, misschien zelfs al de week ervoor, heeft onze grote roerganger uit Oekraïne iets geroepen over de NAVO onder andere, Ja, maar ook over Europa. Dat Europa zich eigenlijk zou moeten organiseren, ook als militaire mogendheid, Ja. om een fatsoenlijke voet te kunnen Ja. maken, in welke richting dan ook. ja. Ik vond dat nog helemaal niet zo verkeerd, wat hij zei. Nee, maar dat ondersteun ik ook helemaal. Dat is- Want anders zien we binnen Zo een zien we wel Europese afhankelijk. Unie, wat Ja. we eigenlijk zien volgens die vlag, Ja. zien we eigenlijk allemaal maar militaire landjes op elkaar Ja. en dus Ja. eigenlijk ook afzonderlijk even kwetsbaar. Ja, we moeten elkaar opnieuw vinden. Al die sterretjes op die vlag. Ja. Hoe gaan we dat doen? Ja. Ja, vooral een beetje, laat ik maar zeggen, Europees te denken en niet in onze eigen kadertjes en altijd te denken dat we het moeten oplossen. Dat we samenwerking zoeken. Hè? We hadden vroeger de Benelux, er is niks meer van overgebleven. Nee. Dat was een heel goed initiatief. Dus dat soort dingen. Hey, en Ja. we moeten anders gaan denken, zeg je, hoe ons eigen boet, ons eigen Nederlandse kadertje of Belgische kadertje of wat dan ook. Maar hoe ver moet het nog komen voor dat? Ja, nou als de druk aan de boetekant groot is, dan denk ik dat vooral sneller gaat. Je hebt dat ook allemaal niet paraat hier. Ik bedoel, ik ben ook helemaal geen kenner van dit soort dingen. Maar dan denk ik van, nou ja, als we nu met elkaar eens een beetje een antenne zouden hebben voor wat we samen kunnen doen, dan zouden we dan met eigenlijk al een hele belangrijke stap maken. Kent je Emes Denno aan de weg tummert, die dat goed op zijn netvlies heeft? Verwacht je wat dat betreft iets van het minderheidskabinet van Jette?
Nou, misschien dat D66 heeft toch altijd wel een beetje Europees gedacht. Misschien zit daar het hoop in. Ik weet het ook niet allemaal zo precies. Want de plannen zien wel een veel meer te gaan geven aan defensie bijvoorbeeld. Jawel, maar als die druk van boete uit en het wegvallen van de zelfstandige steun van Amerika, die maken dus wel meer verantwoordelijk. En natuurlijk toch ook al die landen zijn bezig met een vergroting van de bijdrage voor defensie. En dat is natuurlijk toch ook het grote pluspunt van de ellende die we eigenlijk aan de andere kant van de oceaan zien. Een besteed goed onderlag is, zoals jij, op het gebied van kunst, maar ook politiek, want er stond niet voor niks aan. Ziet jij een optimist of een doemdenker? Nou, ik ben toch wel optimistisch in die zin dat ik denk dat er linksom of rechtsom altijd wel nieuwe evenwichten gevonden worden. We hebben een mechaniek in onze politiek dat als de ellende maar goed genoeg is, dan kunt de redelijkheid om de hoek kijken. En daar vertrouw ik eigenlijk blind op.